mundial. De momento na aqui, nós estamos bombini na sua excelência governador de Aruba, senhor Alfonso Bucaut. Nós estamos mira com o senhor Vrolijk. Está presente no momento aqui qual governador interino que está presente a mesa na comemoração de Esnan que a falecer para o que trata Segunda Guerra Mundial riba e fecha de 4 de maio, fecha que nós está comemorar a doden herdenking. Nós está passa no momento aqui pe protocolo oficial. Set off. Kom weer. Op plaats. Rust. Rust. Buon tardi. Goedenavond. Zijn excellentie, waarnemend gouverneur, de heer Vrolijk. Welkom bij de herdenkingsdag 2025. Goedenavond en welkom zijn excellentie voorzitter de Staten, de heer Marlon Sneek. Buon tardi. Goedenavond en welkom zijn excellentie minister-president de heer Michiel Eeman. En echtgenote, welkom. Goedenavond en welkom aan de Raad van Ministers, statenleden, leden van de Eerste en Tweede Kamer, commandanten, diensthoofden en overige gasten. Welkom. Tweede Kamer, Commissie Koninkrijksrelaties, ook welkom. Waarnemend gouverneur Vrolijk, hierbij vraag ik uw toestemming om het ceremonie te openen. Bedankt. Ik zou graag op dit moment de humanistisch raadsman van de Marinierskazerne Savaneta, de heer René Boer, uitnodigen voor een geestelijke bespiegeling. De heer De Boer. Libertad y Unidad. Geachte aanwezigen, fijn dat u hier bent, dat wij hier samen zijn op 4 mei. Om te vieren dat 80 jaar geleden de Tweede Wereldoorlog ten einde kwam. Om te denken aan de slachtoffers die daarbij vielen. Daarbij stil te staan, herdenken, gedenken, eren hier op Aruba. Maar dat we ook dankbaar mogen zijn om te leven in een vrij land waar mensenrechten zijn en democratie is. De Tweede Wereldoorlog heeft vele miljoenen levens gekost. En had ook invloed op het dagelijks leven hier op Aruba. We waren voor voedsel en water afhankelijk van buiten. En de zee was ook nog eens oorlogsgebied. Strategisch was Aruba enorm belangrijk. Want 60% van de brandstof voor de geallieerden werd hier geproduceerd door Lago te Aruba. Toen de grootste raffinaderij ter wereld. En de brandstof werd met name verscheept naar Europa. Het Duitse bevel voor een aanval door een U-boot op Aruba was daarom ook een logische. Het was op 16 februari 1942 de eerste aanval op het westelijke halfrond. De bewuste onderzeeboot, de U-156, had 25 torpedo's aan boord. Het doel was helder: vernietiging van de Lago. Gelukkig, doordat het dekkanon van de onderzeeër explodeerde, liep de raffinaderij geen schade op. Maar 3 olietankers die ruwe olie vervoerden, werden wel getorpedeerd. Uit de krant: het lawaai van vernieling verstoorde de stille nacht. En sommigen van hen probeerden het naar de reddingsboten te maken, terwijl anderen in zee sprongen. Doch velen zijn omgekomen. Vrijheid is kostbaar en is kwetsbaar.
en vraagt levensbeschouwelijke kracht. De gedachten zijn vrij, wie kan ze beletten? Ze eilen voorbij naar eigene wetten. Geen mens kan ze raden of grijpen of schaden. Hoe sterk zij ook zij, de gedachten zijn vrij. Ik denk wat ik wil, wie zal het mij verbieden? Mijn denken gaat stil, waarheen het wil vlieden. Mijn wens en verlangen neemt niemand gevangen. Want hoe sterk zij ook zij, mijn gedachten zijn vrij. En als men mij sluit in een donkere kerker, dan lach ik ze uit. Mijn geest is toch sterker. Hij breekt onverdroten de grendels en de sloten en werpt ze terzij, want de gedachten zijn vrij. Verzet en gehoorzaamheid, zei de dichter, zijn de twee deugden van de burgers. En door de gehoorzaamheid verzekert hij de orde en door het verzet verzekert hij de vrijheid. En laten we dat gedenken voor de mensen die de hoogste prijs betaalden. Amen. Waarnemend gouverneur, vrolijk mag ik u en uw adjudant uitnodigen voor het leggen van de krans namens het kabinet van de gouverneur van Aruba. Uw attentie alsjeblieft voor de volksliederen.
Na de 2 minuten stilte. Iedereen staat stil. De vereerde diensten brengen groet. En nu volksliederen. Zet af. Weer. Opslaan. Reus. Reus. En nu vraag ik uw aandacht voor de winnaar van de voordrachtswedstrijd voor jongeren in het voortgezet onderwijs Arte di Palabra. Philip Johnson Martinez Arion uitnodigen om het gedicht Bokurashi ta Recordé voor te dragen. Passavo. Viento fresco tá supla arriba minha cara. E de minha mente, silêncio sereno e bonita tá penetrar. Amigo, tá uma bimbicita para render corda riba bo sacrifício. E culpa bo pátria, hasta bebida para entregar. Agora tá monumento aqui atrás. Pacorda riba bo sacrifício. Sem voz pa conta boa história. Pero bo coragem e valentia seguro nos não por lúbida. Inimigo do mundo para enfrentar. Quizás hasta consciente como não lo regressa. Medo, ansia e terror abiba dentro da alma. Cortando riba turbo rende na casa preocupar. Assim na mês, vou manter bo calma. Mas vou duchiteira se bo não laga ocupar. Mundo porta egoísta. Enfim, vida tá sigue. Mientras danke na abo su sacrifício, awe nos por biba tranquilo e sem me ser pedir auxílio. Amigo, o pueblo estimado, essa turquico vou me será entregar. De nos bandeira, bo coragem, sempre nos lo queda recordar. Danke. Masha bonita, danki, Bokurashi, te recordé, sei tavata e ganador di Arte di Palabra. Over. Geweer.
Ik wil de veteranen uitnodigen voor het leggen van de krans voor alle slachtoffers en omgekomen militairen tijdens de Tweede Wereldoorlog en omgekomen militairen na de Tweede Wereldoorlog tijdens verschillende missies. Let off. Meneer. Opstaan. Dus. Minister-president Eeman, mag ik u uitnodigen voor uw toespraak. Zijn excellentie, de waarnemend gouverneur van Aruba, voorzitter van de Staten, leden van de Tweede Kamer en de Eerste Kamer en de Vaste Kamercommissie, leden van de Staten van Aruba, collega-ministers, commandant der Koninklijke Marine te Aruba, leden van de Korps Consulair te Aruba, vertegenwoordigers van de Camarada Aruba, leden van de schutterij en hun familieleden, leden van de familie van de Arubaanse verzetsheld Boy Ekuri, overige hoogwaardigheidsbekleders, dames en heren, koninkrijksgenoten. Vanavond staan we stil, terwijl de zon zakt aan de hemel en het licht langzaam wijkt voor de nacht, vallen ook onze stemmen stil. Op deze moment van bezinning, moment van het nadenken over het verleden en de opdracht voor de toekomst. We staan stil bij hen die hun leven verloren in oorlog, bij hen die vochten voor vrijheid, bij hen die werden vervolgd, gedeponeerd, vermoord om wie ze waren. We herdenken en in zachte licht van deze zonsondergang voelen we hoe broos vrede is, hoe kostbaar menselijkheid blijft. Namens de regering van Aruba spreek ik mijn grote waardering en diep respect uit voor al diegenen die voor onze vrijheid hebben gestreden. Die het mogelijk hebben gemaakt dat wij vandaag hier in alle rust en vrijheid bijeen kunnen zijn. In het bijzonder spreek ik mijn dankbaarheid uit aan de familie van onze verzetsheld, Boy Ekuri, aan de leden van de Camarada Aruba, aan de veteranen, aan de leden van de Arubaanse schutterij. U bent hier vanavond. U bent niet vergeten. U vertegenwoordigt allen die gestreden hebben voor vrede. Allen die hebben gevochten en hun leven hebben opgeofferd voor onze vrijheid. Voor recht, voor menselijkheid. Mijn moeder was Joods. Ze overleed in 2006. Ze heeft de oorlog zelf niet meegemaakt, maar ze droeg het verdriet van haar volk. Ze voelde in haar botten de haat die tegen haar mensen was gekeerd. Ze leefde met de echo van onuitgesproken pijn. Bij ons thuis
was haar beste vriendin, een survivor, een overlevende van de Holocaust, mevrouw Engels, tante Jet. Zij droeg met haar de pijnlijke geschiedenis van de Holocaust en de oorlog op haar hand gemarkeerd met nummers die haar nooit zullen vergeten wat zij en haar familie hebben meegemaakt. Dat is het verwoestende van haat. Het reist door generaties heen. Het laat sporen na in het hart, in de ziel, in het vertrouwen tussen mensen. Vandaag leven we in een wereld waar opnieuw de taal van dreiging klinkt. Waar de logica van de wapenwetloop terugkeert. Alsof we niets geleerd hebben. Waar het lijkt alsof wapens onze bescherming zijn. Maar dat zijn het niet. Niet wapens beschermen ons. Wat ons werkelijk beschermt zijn de deugden die we delen. Geloof, hoop en liefde. Naast de liefde, gemeenschapszin. Het vermogen om in een andere, de medemens, te blijven zien. Ook als die ander anders is. Juist dat is onze echte verdediging. Die deugden moeten weer wortel schieten. In alle lagen van onze samenleving. In de klaslokalen, op het sportveld, aan de keukentafel en in de politiek. Laten we de universele menselijkheid weer centraal durven te stellen. Laten we elkaar aankijken en zeggen, we kunnen beter dan dit. We moeten beter dan dit. De zon mag dan ondergaan, maar de nacht hoeft niet donker te blijven. Licht leeft voort in herinnering. En uit herinnering groeit richting. Want het licht mag bij ons niet doven. Het is aan ons om verder te dragen, om het aan de volgende generatie door te geven. Helder, warm en zonder verlegenheid voor zachtheid. Tot slot wil ik mij richten tot de jonge generatie. Jullie zijn hoeders van morgen. Laat je niet verleiden door cynisme of onverschilligheid. Durf zacht te blijven in een harde wereld. Durf rechtop te staan voor vrede. Ook als dat betekent dat je tegen de stroom in moet gaan. Jullie dragen het licht verder. Niet in woorden alleen, maar in daden. In keuzes. En hoe je omgaat met elkaar. En hoe je wereld vormgeeft. De toekomst is geen erfenis. Zij is een opdracht. En ik heb vertrouwen omdat ik in jullie geloof. In de geest van mijn moeder. In de geest van allen die het licht in donkere tijden bewaarden, zeg ik, laten we opnieuw kiezen voor het goede. Voor wat ons mens maakt. Voor de kracht van liefde boven angst. Voor het vertrouwen dat we samen een betere en andere wereld kunnen bouwen. Dank u wel. Hartelijk dank, heer Eeman, minister-president van Aruba. Het deel. 7, 8. Over. Weer. Graag wil ik de voorzitter der Staten, zijn excellentie heer Marlon Sneek en de Griffie om namens het parlement een krans te leggen.
Ik wil de minister-president Eeman, de ministers en secretaris van de ministerraad uitnodigen om namens de regering van Aruba een krans te leggen. Namens de vertegenwoordiging van Nederland in Aruba wil ik de heer Storymans en de heer Matthijs van Beuzenkom nodigen om krans te leggen. Namens het ministerie van Defensie en de geuniformeerde diensten van Aruba nodig ik ook commandanten en diensthoofden om de krans op te hangen. En nu zou ik graag de sportvereniging van Dakota U13 uitnodigen
om een bloem te pakken en neer te leggen bij het monument. Nu de toeschouwers uitnodigen om een bloem te pakken en neer te leggen bij het monument, toeschouwers. Onze padvindsters. Masha dankie. Waarnemend gouverneur Vrolijk, mag ik u verzoeken om het défilé te openen. Verder. Meneer. Presenteer. Weer.
Nos quer abisa Masha danki natur kutawata presente awe. Hier kondig ik aan dat de dodenherdenking is afgelopen. Bedankt voor uw aanwezigheid, alle genodigde gasten en toeschouwers. Masha danki. Paso feliz tarde. Y televidentes, sina también nos está concluir con nuestra transmisión a mes na lo cual te trata aquí en la plaza de Adrián Laclay Boulevard, camino con nuestra mira su excelencia gobernador interino señor Agustín Vrolijk ya abandonando el sitio, seguro recordando 4 de mayo, lo cual te trata día dodenherdenking, seguro no solamente ribanos isla toma lugar en ceremonia solemne aquí, pero más claro también en Holanda, diferentes ciudades y como también en Amsterdam, camino su majestad rey Willem-Alexander forma parte de diferentes países también del reino de área caribense, toma lugar el día aquí ceremonia solemne aquí. En el momento aquí también nos está concluir con nuestra transmisión aquí mesmo riba Adrián Laclay Boulevard. Nos agradecemos persona para junto con nosotros para seguro una ceremonia solemne que nos está recordar todos que ha fallecido durante la Segunda Guerra Mundial, como también otro que toma lugar después de esa. Con camarógrafo Jeremy Vrolijk, a mitad Andrew Vrolijk, para la Rua.